Moet jij nog iets hebben voor te eten? Wat moet je hebben? Een stuutje. Hoe zeg je dat in het mooie geschaafd Nederlands? Een boterham. Een boterham. Het eerste seizoen was bijzonder succesvol. Wat is nu het geheim van eigen kweek? Het geheim van eigen kweek is als volgt. Moesten we dat weten, dan schrijven we toch alleen maar succesdingen. Maar dat weten we niet. Het geheim daarachter, dat weten we niet. Nou, mooi, het eerste seizoen zo het begin, dat zo heel op het gemak. En dan plots, einde vier, begint dat te rollen. Vijf, zes rolt. Ik zweer het u, vanaf nu is het van 1 tot 6, dat het een achter het ander. Maar wel een ritme van eigen kweek. Wel, wow. Maar het is wel het een achter het ander, het een achter het ander. Het typische aan eigen kweek is natuurlijk dat grappige Engels en zo. Zitten daar van jullie zelf ook insteken in? Nee, want nee. Ja, de mensen denken dat wij zomaar van alles zeggen. Maar nee, dat moet allemaal van buiten geleerd worden en dat moet juist zijn. De scenario-schrijvers amuseren zich waarschijnlijk rot door zo slecht Engels op te schrijven. Maar ik moet wel zeggen, mijn eigen Engels is eigenlijk zeer goed. Dus ik moet dat zou je niet zeggen, hè? Daar gaat je imago daar rond een beetje. Ja, je moet dus echt mijn best doen om slecht Engels te spreken. Maar dus dan neemt op, dan ziet je wel grappig dat de scenario-schrijvers mogen doen. En soms zijn die heel goed, soms vind ik erbij. Ja, dat gebeurt, maar het is eigenlijk, ik zoek nooit het mopje. Maar hoe zegt, hoe zou Din dat zeggen? Als er zo'n moeilijk woord komt, ik ga niet het antwoord geven. Maar de vraag is er, hoe zou Franske Welvaart, hoe zou hij zeggen, het Stockholm-syndroom? In het Engels, hoe zou hij dat noemen? Hij gaat het zien in de tweede reeks. Als ik met Maaike Kafmeijer moet spelen, dat is heel de tijd. Als ik, die kan zo naar u kijken en dan denk ik, oh, stilleke. Maar ik zeg het, ik kan dat dan goed inhouden en dan van binnen dan van genieten. Zo. Because I say you have to see. Because I say, because I am the boss. And you have to see. Because I think you can love. Beetje lachen, niet?